regel om te boodschapje. Ja? Net één heeft met mij neder. Net één heeft verlet van mij. Ik, Joop, ik. Ah, Ik heb verlet van hier. mij. Genoeg zo adem. Moest net is zang en jubel uit de barsten. Het is zo mooi. Ik vind het zo mooi. Moest mij de hoorn net een tutje. Wat zo is het? Het is zo Doe is makkelijk praten, nee? Doe is geen band. Het kind eigen reeds skeden als de toekomstige generatie opdraait van de rotzooi die sto achterligt. Ja, Kijk, het universum erbij. Splas, een ster. Kaboom, een ster exploderen. Wow, een zwart. Zwerf, het heel universum verdwijnt in het zwarte gat. Het keert me terug. Gaan we de burg, maar ik ga in terug. Joop, Hi. jij bent regisseur van 4. Ja, Ja, hoe lang doe je dit al? Altijd het regisseren? het regisseren al een jaartje of 7 nu, denk ik. En hier bij deze groep voor de eerste keer. Oké. Ja. En wanneer gaat het optreden? Wij gaan 29 juni in première en dan spelen we tot en met 10 juli. Oké. Denk je dat je er klaar voor bent? Nu nog niet, maar dan moet het wel klaar zijn. Maar het theater is nooit echt klaar, hè? Nee. Dus dat gaat altijd door. Met oefenen? En, Met oefenen en dingen. Je ziet altijd wel weer nieuwe dingen die je kan gaan doen en kan gaan veranderen. Op een gegeven moment moet ik het aan hun geven en dan ben ik overbodig. Ja, dat Ja. is ook zo. Want als je meer gaat improviseren, raken ze dan niet van in de war? Ja, daar raken ze van in de war. Ja, en ik ben ook nog wel iemand die snel veel verandert. Je hebt het hele script al aangepast. Ik heb heel veel aangepast aan het script. En ik heb ook heel vaak dat ik een idee heb. En dan een week daarna zeg ik, nee, dat is toch een stom idee. Ik ga toch weer wat anders doen. Dus ze hebben zich flink moeten aanpassen aan mij. Dus we zijn nu in de fase dat het een stuk van hun moet gaan worden. Super. Ja.